Dit is wat je ziet als je de website voor de eerste keer bezoekt. WordPress is nu geïnstalleerd. Je ziet een vrij kale website met niet zo heel veel tekst. Er staat een bericht met Hello World. Ondanks dat de website in Nederlands is, is het bericht Engels. En aan ons de taak om de eerste wijzigingen door te voeren. Om in te loggen op je website, ga naar de URL-balk en typ je /wp-login.php. Je wordt nu doorgestuurd naar het inlogformulier. Vul je gebruikersnaam in en vul je wachtwoord in. Klik vervolgens op inloggen. Je bent nu ingelogd in de achterkant van je website. Dit is de plek waar het straks allemaal gaat gebeuren. Aan de linkerkant kun je berichten toevoegen, foto's uploaden, pagina's voorzien van tekst, reacties beheren, de weergave aanpassen, plugins bijwerken, je gebruikers beheren, zoals alle beheerders. Heb je nog enige tools die we eigenlijk weinig zullen gebruiken? En heb je de instellingen? We hebben hier het dashboard. En dit dashboard vertelt ons hoeveel berichten we hebben, reacties en pagina's. Welk thema we gebruiken. Recente activiteiten, zoals recente reacties. En recente nieuwsberichten. De optie om snel een nieuwsbericht te gaan schrijven. Een aantal evenementen in de buurt. Ook al acht ik dat een beetje als spam. En hebben we een welkomstbericht dat we zo snel mogelijk kunnen sluiten. Dit is in een notendop wat de achterkant voor ons kan betekenen. Wat ik als eerste altijd doe, is ik ga naar berichten. En ik verwijder het standaard bericht dat WordPress aanmaakt. Dat doe ik door met mijn muis hier overheen te gaan en op prullenbak te klikken. Ook ga ik altijd naar categorieën toe. En verander ik de naam van een categorist naar algemeen. Dat doe ik met de snelbewerker. Ik kan nu de naam algemeen invullen. Verder ga ik naar pagina's en zie ik twee standaard pagina's. Namelijk een privacy policy en een voorbeeldpagina. Ik ga ze beide verwijderen. In plaats daarvan maak ik een pagina aan met de naam hoofdpagina. Dat doe ik op deze manier. Ik klik nu rechtsbovenin op publiceer. En nog eens op publiceren. De pagina is nu aangemaakt. Ik ga weer terug naar alle pagina's. Ik klik weer op nieuwe pagina. En ik voer nu de titel blog in. Ik klik wederom op publiceer. En ik heb ervoor gezorgd dat ik nu twee pagina's heb. Namelijk een blog en een hoofdpagina. Op het moment dat ik nu naar mijn instellingen lezen ga, heb ik hier de optie om een homepagina en een berichtenpagina in te stellen. Ik klik op de optie een statische pagina. Ik selecteer bij homepagina de optie, de pagina die ik net heb aangemaakt. Kortom, de homepagina. En bij berichtenpagina, blog. Ik klik nu op wijzigingen opslaan. We hebben nu al twee belangrijke wijzigingen doorgevoerd. Als ik naar mijn website ga en ik klik op site bekijken, dan zie ik hier dat ik een homepagina heb. En als ik naar blog zou gaan, dan heb ik hier de berichtenpagina. We gaan nu verder met het installeren van een thema. Klik op weergave, thema's. We vinden de voorkant immers wat kaal. Vind je ook niet? Als we hier naar thema's gaan, hebben we de optie nieuwe toevoegen. We kunnen nu uit duizenden, zo niet honderdduizenden thema's kiezen die door heel veel websites gebruikt worden. Dit zijn de populairste. Op het moment dat ik zeg dat ik een website wil dat hierop lijkt, klik ik op installeren. Ik klik op activeren. En ik zie dat het thema mij iets te vertellen heeft. Namelijk dat ik de One Page Express Companion plugin moet installeren om alle functies van het thema te activeren. Dan heb ik een prachtig vooraf ontworpen startpagina, 25 vooringestelde inhoudssecties, 3 soorten headers en nog veel meer andere mogelijkheden. Nou, dat klinkt wat mij betreft goed. Ik klik op nu installeren. Ik klik op plugin activeren. En ik ga terug naar mijn website. Ik ga kijken wat er aangepast is. Wauw. En zo zie je dat al vrij snel een hele mooie website hebt met een paar klikken.
Natuurlijk, dit is natuurlijk niet zoals jij de website wil hebben. Dit moet allemaal aangepast worden. Maar het begin is er. Als ik nu op pagina bijwerken klik, kan ik de content die ik hier net zag aanpassen. Dus ik kan hier wat anders zetten, bijvoorbeeld test. Als ik nu op bijwerken klik, zal ik zien dat hier nu test staat. Nou, op deze manier kan ik mijn hele website gaan aanpassen. Het begin is er dus. We hebben gezien hoe je een blogpagina instelt, een homepagina, hoe je een thema activeert. En nu is het jouw beurt. We hebben nog een aantal handleidingen die je verder gaat helpen met het instellen van je website. Kijk er gerust eens naar. En ondertussen wens ik je heel veel succes met het installeren van je WordPress website.